Bonjour, ik sta hier in de schuur en daar is geen OSB-plaat meer te vinden, want het dak van het woonhuis aan één kant is dicht. Dat betekent dat de leistenen eraf zijn gehaald, er is een dakkapel ingemaakt, een gat voor het dakraam erin, geïsoleerd met piepschuim en 2 lagen glaswal en daarbovenop dus de OSB-platen. En daarbovenop bitumen als laag om het water dicht te maken. En, nou ja, ik weet nog niet wanneer, maar uiteindelijk komen daar weer leistenen op. Maar zover is het nog niet. Maar dat het dak helemaal dicht is aan één kant, dat is toch wel een feestje waard. Laten we kijken naar een compilatie. En daarna kijken we even hoe het er in de real life uitziet. Ja, is toch wel een plaatje, hè? Zo met dat mooie blauwe, met die mooie blauwe lucht. Ja, dat het nog af is kunnen komen dit jaar door al dat mooie weer. Dat is toch echt wel echt een cadeautje. Echt blij. 2 dagen geleden hebben we een grote vleesparty gehad. Sander die had zichzelf beloofd van als ik klaar ben, dan gaan we even flink uitpakken met de barbecue. En dat was echt heel lekker. En nu kan hij de steiger afbreken en dan hebben we de steiger weer paraat om aan de andere kant van het dak echt de boel goed waterdicht te maken, zodat het nooit meer gaat lekken. En dat de schuur daar kan opdrogen en een beetje kan bijkomen. Nou, echt. Dat was toch wel, ja, ik weet niet, ik ben er gewoon heel blij mee. A+. En Sander ook natuurlijk, hè. A+.